Hallo allemaal, Bjorn hier. Ja, op de eerste plaats wil ik heel graag Pelle Maas feliciteren met het 140-jarig jubileum. Natuurlijk een rare tijd om iets überhaupt te kunnen gaan vieren. Maar ik vind toch een bedankje waard voor al het werk wat ze toch voor de regio allemaal doen. Ja, en daarna wil ik ook iedereen die hard aan het werk is om als de coronacrisis te krijgen, bijvoorbeeld de mensen in de zorg, heel erg bedanken voor hun inzet. En ja, hopelijk is alles zo snel mogelijk weer bij het normale. Hi allemaal! Wij willen de groetjes doen aan Super tante Meer en Jip. Super oma tante Meer en Jip. En wie nog meer? Tante Carmen. Tante Carmen en oma Aad. En aan tante Monique en... En aan opa en oma Erika. Erika. En aan Hatties en Stefanie, toch? En Stefanie. Zeg maar tot snel. Tot snel. Het zijn barre tijden en iedereen in Nederland wordt op de een of andere manier wel getroffen door de maatregelen rondom het coronavirus. De professionals in de zorg worden op dit moment onze helden genoemd en dat is terecht. Maar er is nog een groep helden, namelijk de mantelzorgers voor mensen met dementie. Namens Venray Dementievriendelijk wil ik hen in deze tijd heel erg veel sterkte toewensen. In de Pelle Maas van deze week staan wellicht voor u een aantal belangrijke tips en verwijzingen. Daar maak ik u graag op attent. Hoi allemaal. Op dit moment zit iedereen in een zware, moeilijke, maar ook onwerkelijke periode. Hierbij, via dit berichtje, wil ik even kort dank uitspreken. Dank aan al die keiharde werkers die op dit moment dag en nacht voor iedereen klaarstaan. Dank aan al die vrijwilligers die natuurlijk anderen ondersteunen of helpen waar mogelijk is. Samen moeten wij de strijd aangaan tegen het coronavirus. Dan weet ik zeker dat wij hier sterker uit gaan komen. Voor nu, iedereen, blijf gezond en blijf thuis. Liefst Mirte. Hey hoi! Ik wil graag de opa's en oma's even een hart onder de riem steken die op dit moment helaas het bezoek van de kleinkinderen moeten missen. Geloof me, er komen betere tijden dat je ze wel lekker vast kunt pakken en knuffelen. Speciaal ook even voor degenen die net opa en oma zijn geworden. Komt goed. Hallo kinderen en ouders. Ook speelgoedbank Venray heeft haar deuren moeten sluiten. Dat is heel jammer. En speciaal jammer voor de kinderen die binnenkort jarig zijn en hoopten op een verjaardagscadeautje van ons. Daarom willen we jullie toch helpen en gaan we jullie bellen of mailen, zodat we toch voor jullie een cadeautje kunnen zorgen. Maar alle andere kinderen, volg ons op Facebook en kijk wanneer we weer open gaan voor iedereen. Nou, deze knuffel is nu alvast voor jullie allemaal. Hallo Rijnlanders, wij zijn ontroerd door de veerkracht en de verbinding en de volharding die jullie tonen. Zoveel leerlingen en zoveel collega's zetten zich elke dag in voor goed contact over jullie leerstof en over hoe het jullie vergaat. Zo'n leeg schoolgebouw, dat blijft onwerkelijk. Wij kijken er naar uit om jullie hier later weer allemaal met open armen te ontvangen. Zorg goed voor jullie zelf en elkaar. Wees niet bang voor wat komen gaat. Soms zal de zon moeten ondergaan. Denk aan morgen en stoor vandaag. De tijd zal het leren en brengt ons weer bij elkaar. Lieve inwoners van Venray en verder buiten. Het liep zo kort geleden dat wij onbezorgd van een mundig mooie vastelovend mochten genieten. En eens bleek maar weer eens hoe snel de dingen kunnen veranderen. In deze onzekere tijden is het niet makkelijk voor iedereen. En wat mogen wij en wat moeten wij groot zien. En wat ben ik gruwelijk groot op al die mensen in de zorg die dag en nacht klaar staan voor een ander. Onze politie, onze brandweermensen die altijd paraat staan. En al mijn collega's die thuis proberen het thuisonderwijs zo goed mogelijk vorm te geven voor alle kinderen. Grote klasse wat jullie allemaal doen. Maar dan denk ik ook aan de mensen die onzekerheid leven. Mensen die onzekerheid zetten over hun gezondheid, over hun werk, over hun bedrijf, over wat de toekomst zou gaan brengen voor familie, vrienden en bekenden. Maar ja, iedereen werd in deze crisis geconfronteerd met het verschrikkelijke virus. Het virus maakt geen onderscheid. Ook denk ik ook aan alle andere mensen die weinig of geen bezoek meer krijgen van kinderen of kleinkinderen. En die haast niet meer de deur durven gaan.
En zo kan ik nog wel even doorgaan. Daarom is het ook geweldig en hartverwarmend om te zien dat er zoveel mensen in Venrooy zich als vrijwilliger hebben aangemeld om klaar te staan voor de ander en voor iemand anders. In tijden van tegenslag moeten wij sterk blijven en op elkaar vertrouwen en klaarstaan voor elkaar. Dan gaan wij samen de strijd aan en samen gaan we op pad naar een minder duistere toekomst. Houden we aan de regels en houd een beetje de afstand in acht. Blijf gezond en let op jezelf, maar let vooral ook op de ander. Ik wil van deze gelegenheid gebruik maken om mijn lieve collega's uit de danswereld en in de cultuursector support te geven. Jullie doen het supergoed. Het is omdenken, het is even anders zijn, het is even creatief zijn. Maar als ik zie hoe iedereen zich daar allemaal nieuwe dingen in bedenkt en ervoor gaat, dat is natuurlijk echt een compliment waard. Jongens, ga zo door en hopelijk tot heel snel allemaal. Lief mensen, hier zitten we dan, in het zonnetje. De vogeltjes fluiten op de achtergrond. Het is zo mooi. Op straat is het zo stil. Als we naar het neus kijken is het verschrikkelijk. Als ik huur dat we hier in Oelderen al besmette coronapatiënten hebben, dan sluit mijn hart over. Ik krijg kippenvel. Mensen, zorg goed voor elkaar, maar zorg eerst goed voor jezelf. Als je goed voor jezelf zorgt, zorg je ook goed voor elkaar. Liefs van de Dorpsraad uit Oelderen. Hallo, mijn naam is Judith Lemme, manager van Logeerhuis Kapstok in Venray. Het is een moeilijke en onzekere tijd waarin we nu leven, met veel beperkingen in onze bewegingsvrijheid. Echter, de gezondheid van de mensen staat voorop. Daarom hebben wij moeten besluiten om ons logeerhuis voorlopig te sluiten. Ik wil namens het hele team van Kapstok al onze gasten en hun mantelzorgers veel sterkte toewensen, want u heeft het nu extra zwaar. Hou vol en bedenk dat elke dag ons ook weer dichter bij de dag brengt waarop wij onze deuren weer voor u kunnen openen. Blijf gezond en zorg goed voor elkaar. Ondertussen. Lieve zuster, lieve broeder, er is hard voor jou geklapt. Maar bij jou in het verpleeghuis is haast niemand die het snapt. Want geen partners en geen kinderen en geen vrienden zijn te zien. En bewoners vragen constant, weet jij waar ze zijn misschien? Dan vertel je van het virus, in 1 uur wel 20 keer. Maar na enkele minuten weten mensen het niet meer. Mensen worden heel onrustig, raken soms totaal van slag. Ze begrijpen er geen 's nachts van, dat bezoek niet komen mag. En jijzelf moet afstand houden. Maar hoe moet dat aan het bed? Bij het wassen, bij het eten en bij het brengen naar het toilet? Je mag ook geen knuffel geven, hoewel jij dat soms vergeet. Of misschien dat jij uit liefde bewust die regel overtreedt. Je mist hulp van mantelzorgers die altijd aanwezig zijn en geliefden bezighouden. En die afleiding is fijn. Want dat geeft jou even ruimte en heb jij je handen vrij om te doen wat maar blijft liggen, want dat hoort er ook nog bij. De familie is verdrietig, de verpleging horendol, de bewoners zijn onrustig, niets loopt volgens protocol. Het zijn hele rare tijden, maar het lijkt nog lang niet klaar. Maar we gaan het zeker redden en dat doen we met elkaar. Voor alle mensen die ons Alzheimer Café Venray bezoeken of deelnemen aan de gespreksgroep Dementie. We kunnen elkaar helaas nu niet ontmoeten, maar we zijn in gedachten bij jullie. Ons team staat ook nu voor jullie klaar voor een praatje of een vraag en we houden jullie op de hoogte via een nieuwsbrief. Zijn er meer mensen die een nieuwsbrief willen ontvangen? Kijk dan even op onze Facebookpagina van het Alzheimer Café Venray voor meer informatie. Blijf gezond, houd moed, we zien elkaar snel weer. Een lieve groet van alle mensen van ons Alzheimer team Venray. Stille krachten, vaak onbenoemd, maar niet minder belangrijk. Jullie doen goed werk. Bedankt. Ook de mensen die op de voorgrond zijn. Zeker bedankt dat jullie ons door deze tijd heen slepen. Dit is een moeilijke tijd.
voor mensen die zwanger zijn, evenementen of feesten moeten uitstellen. Als het wel doorgaat, geniet er gewoon extra veel van. Veel sterkte en succes iedereen. Beste kijkers, ja, het is vandaag een bijzondere dag. Ja, ook een hele aparte dag voor veel mensen, maar voor ons toch ook een hele bijzondere dag. Het is vandaag 140 jaar geleden dat dit nieuwsblad bij de abonnees op de deurmat plofte. Ja, we vieren dat in kleine kring vandaag. Het is hier ook heel leeg vanwege de hele coronacrisis. Daar balen we zelf flink van. Maar ik wil toch de familie van de Munkhoff van harte feliciteren met die bereiken van die mijlpaal. Namens het hele team van Pele Maas en van de Munkhoff Print en Media. Maar daarbij wil ik natuurlijk ook iedereen hartstikke bedanken voor alle steunbetuigingen die we hebben gehad. Maar zeker wil ik iedereen bedanken die op dit moment zorgt dat het land draaiende blijft in deze crisis. We hopen dat het snel voorbij is. Iedereen ja, super bedankt daarvoor en op naar de toekomst en dat het snel voorbij mag zijn. We maken er samen weer een feestje van. Dankjewel.